Hoi, mijn naam is Bart Govers van Bas Trucks. Ik heb zojuist de workshop gevolgd van Paul de Vries, online lead generatie. Erg veel wijzer geworden, veel aanknopingspunten waar we mee verder kunnen met ons bedrijf en ik zelf ook. Dankjewel. Bent u dealer, universeel of leadsmaatschappij en heeft u verkopers of een KCC-afdeling die meer leads zouden moeten kunnen omzetten in concrete afspraken en sales? Geef ze dan nu op voor het seminar Betere conversie in online leads.